kijk. Deze bolletjes. Oh. Deze bolletjes ben ik naar op zoek. Ja. En zijn er veel van? Ja, daar ligt wel heel veel. Miljoenen? Ja, makkelijk. Ja. Maar ja, met hele kleine bolletjes, dus ja, dan heb je zo een paar miljoen van die bolletjes natuurlijk. Het lijkt onbegonnen werk, de vloedlijn stofzuigen. Maar ja, dat is wel wat er moet gebeuren hier, in het duingebied van Schiermonnikoog. Op zoek naar miljoenen kleine plastic korrels. Ze zaten in zakken van 25 kilo en zijn de grondstof voor grotere plastic producten. Veel van die zakken zijn gescheurd en al die korrels liggen nu hier in het gras. We hebben eerst met de klepelbak, dat is een ander ding dan deze. Een hele groot apparaat, daar zitten dan tandpioentjes in. En die slaat dan alle vegetatie allemaal weg en dan zuig je dan de balletjes omhoog. Ja. En nu gaan we er met de zuigmot overheen om nog extra eraf te krijgen. En dan nog met de bladblazer. En hoeveel krijg je nou weg van al die bolletjes? Ja, wij hopen 80-90%. Ja. Is dat goed? Is dat een goed percentage? Nou, dan zijn wij dik tevreden. Het is bijna 3 maanden geleden dat dit schip, de MSC Zoe, 342 containers verloor. Het gevolg? Ongelooflijk veel spullen op de stranden van de Waddeneilanden. En verpakkingsmateriaal. En korrels. Boswachter Cynthia Borra was erbij die nacht toen de spullen op de kust van Schiermonnikoog begonnen aan te spoelen. Het was onwerkelijk. Er lag zoveel op het strand, dat had ik nog nooit meegemaakt. Van alles, kruken, stoelen, matrassen, kussens, dekbeden, kinderen, speelgoed. Van alles, een compleet warenhuis. En gemaakt van? Plastic, alleen maar plastic. Dus dit is wat je nog met die bladzuiger eruit haalt. Cynthia is Française. Ze kwam hier 12 jaar geleden voor het eerst. En ze is nooit meer vertrokken. En werd hier zelfs boswachter. Dus al dat plastic afval, groot en heel klein op dit prachtige eiland, ze vindt het verschrikkelijk. Het doet me pijn te weten dat er hier zoveel plastic ligt door de vegetatie. We weten wel dat deze plastic korreltjes blijven liggen hier op de grond. Ze gaan veranderen van vorm. Er kunnen algen erop groeien. Ze gaan van kleur veranderen. Ze krijgen een andere geur. Dus dieren kunnen het aanzien als voedsel op een gegeven moment. En daar gaan ze uiteindelijk wel dood aan. Ja. De bolletjes opzuigen, dat is nog maar het begin. Want ze moeten vervolgens wel uit het opgezogen zand worden gezeefd. De komende tijd wordt de grond hier naartoe gebracht. Naar maritiem bergings- en ruimingsbedrijf BDS in Harlingen. Daar ligt ook de rommel die uit de containers op de zeebodem terecht is gekomen. De verzekeraar van het containerschip heeft BDS aangenomen om de troep zo goed en zo kwaad als het kan op te ruimen. Kijk, dit soort delen, die kun je natuurlijk heel goed recyclen. Dus die halen we er allemaal uit. Er zit een gedeelte staal in, uilenbouffanier, aluminium lampjes, huizen. Zo moet je dat zien, dat valt hier weer in. Allemaal van die lampjes, dat is allemaal aluminium, dat zoeken we allemaal uit. Stroomkabels halen we er tussenuit, hout apart. En dat voeren we allemaal apart af. Ja. Verbaasd over hoeveel zooi eruit komt? Ja, dat had je wel verwacht natuurlijk. Het is een gigantische hoeveelheid containers en ja, die zitten natuurlijk allemaal vol met diverse materialen. Ja. Dus je weet dat je hier het krijgt. Dat kan dit zijn, maar containers met scooters, elektrische apparatuur, alles hebben we eigenlijk hier gehad. Ja. Wordt u hier verdrietig van als je dat ziet? Nou ja, je wordt er wel verdrietig van, maar ja, dit is wel de wereld. Dus je weet wat er allemaal op zee vervoerd wordt. Ja, dat is het. Mm-hmm. Dus en je wil dit natuurlijk niet en die rederij heeft het ook niet gewild, denk ik. Alleen ja, op een gegeven moment moet je wel kijken, vind ik, van oké, we willen het niet en je gaat oplossingen zoeken. We zien ook dat je gigantisch veel piepschuim hebt en plastic. Ik denk als je bij die bron begint daar eens mee te stoppen, dan ben je al een heel eind. En voor de rest, ja, je moet ook kijken wat je nu met z'n allen aan het doen bent om zoveel mogelijk te ruimen. Dat is ook weer positief. Dus ja, het heeft eigenlijk twee kanten. Ja. Bij de Waddenvereniging zijn ze blij met het werk dat op Schiermonnikoog wordt verricht. Maar ja, over een paar weken begint het broedseizoen en moeten de schoonmakers weg. En dan zijn nog niet alle korrels opgeruimd, als dat al kan. Ze worden gezien als voedsel. Dus ik heb echt letterlijk gezien dat vogels ze opeten, maar ook met piepschuimkorreltjes. Ja, dan komt het in de maag van die vogels terecht en dat is afschuwelijk. Het blijft lang in het ecosysteem? Ja, plastic, dat duurt jaren. En dan valt het eigenlijk nog in het verweerd, in kleine stukjes. En dan spreekt men van nanoplastics. En dat is al wereldwijd een enorm groot probleem. Ik vind eigenlijk dat de politiek moet zeggen, dit moet sneller. Wij moeten dit enige natuurlijke werelderfgoed, dat hebben we dus al niet goed genoeg voor deze ramp kunnen beschermen. En nu zetten we eigenlijk nog niet alle
alles in wat we kunnen inzetten om het zo snel mogelijk op te ruimen. Zit Rijkswaterstaat er genoeg bovenop? Nou, daar heb ik wel mijn twijfels over. Ik vind het ook heel zorgwekkend dat er één bergingsschip, die is 2 weken geleden, ja, die ging niet meer meewerken, want die had een andere klus. Ja, en dan wordt er gezegd, nou, dat duurt het maar wat langer, want schoon wordt het toch niet. Ja, dan denk ik, hallo, dit is een werelderfgoed. Het moet zo snel mogelijk opgeruimd worden, want anders ja, krijg je het er gewoon niet meer uit. En dan denk ik, ja, waar is het ambitieniveau? We zijn met de zuigmond is geweest voor de laatste afwerking. Ja. Doen wij met de bladzuiger nog en dan halen we dit er nog uit. Ja. En dan is die hier nagenoeg schoon. Ja, dat is mooi. Ja. De containerramp heeft de vinger geleerd op één probleem in de Noordzee. Dat is plastic. Plastic afval. En dat is niet alleen maar plastic afval van deze containerramp. Het is gewoon plastic wat dagelijks op de stranden in Nederland aanspoelt. Eén groot probleem eigenlijk.